De chameleonborkerij kreeg een fjouwer de oude kloos van de Snekerjachthaven. Dat stiep mooi in het postkantoorke. Het laad van de kloos kon net iepen, want de kooi weer voort. Maar een kooimaker uit Ljouwert werd door de chameleonborkerij vlug besteld. En die heeft hier een gaatje geboord. En met een pennetje kon hij hem zo openkrijgen. En doe joeg de kloos zijn geheimenprijs. Nou, toen verwachten wij natuurlijk heel veel geld. Goud, sieraden, zilver. Maar ja, dat valt natuurlijk altijd tegen, hè? Maar bij elkaar wel een kilo onhistorisch materiaal. Liek als stikken van het Old Burger Weeshuis in Snits, kastboekjes en een gastenboek. Kijk, en dit is natuurlijk wel leuk, want hier heb je ineens een boek in handen van het 25 jaar bestaan van de Snekerjachthaven uit 1936. Kijk, 1911 zijn ze daar begonnen. 2011 is dus haar een jubileum hier. Een mooie gelegenheid te stikken waarom te gaan. Het jubileum wil ik was al in november. Spietig, dan de kloos maar weer dicht. Want 2 weken lien. Toen waren de papieren nog eens goed besjoen. Toen ik dit zag 2 weken geleden. Oeh, een officieel zegel. Met zo'n zegel, dat moet wel iets van waarde zijn natuurlijk, hè? Bijvoegsel tot de Nederlandse Staatscourant. Dit is de oprichtingsakte. Heden, 11 januari 1911. Ik heb hier de oprichtingsakte van de Snekerjachthaven in de hand. Het joerduistige bestuur van de Snekerjachthaven wordt eerst net leeuwen om ze het op 1 april te jaren kregen. Intussen weten ze beter en ben ze verbjusteren. Ze weten nog net wat ze ermee ommatten. De smet had wel een idee, want er zou nog wel eens een expositieplak vinden kennen in een paar leegstaande vitrinekasten van de chameleonborkerij.